Het gemeentehuis is verbouwd. Er zijn maatregelen genomen om het gebouw duurzamer te maken. Denk hierbij aan energiebesparing en opwekking. Daarnaast zijn de arbeidsomstandigheden verbeterd en is onder andere gewerkt aan een gezond binnenklimaat voor medewerkers en bezoekers. Aspecten als licht, temperatuur, ventilatie en geluid kwamen hierbij aan bod. Ook was er aandacht voor het bieden van een klantvriendelijke omgeving. Er is bijvoorbeeld rekening gehouden met goede ontvangst- en wachtruimtes voor bezoekers, voldoende vergaderruimtes en genoeg spreekkamers met digitale mogelijkheden. De verbouwing van het gemeentehuis is gestart in juni 2024. Sinds 27 oktober 2025 is het gemeentehuis weer open voor bezoekers.